Welkom bij Motown Music Café. Daar zijn we weer. Ik ga gewoon eerst naar die hele speciale gast weer, want die was gisteren, Rolf van Heister. Goedemorgen. Goedemorgen. Jans, Joep Bendels, we praten zo verder. Jij was gisteren op een hele bijzondere avond, begreep ik, en dat was niet in Emmen. Nee, dat was niet in Emmen. Dat was in de Heineken Musical in Amsterdam. Afscheid van Feest-dj Ruud. Feest-dj Ruud. Een hele goede vriend van me die al jaren succesvol is. Enorm veel succes, hè? Ja, in de Eredivisie van het DJ'en. Maar Feest-dj Ruud, uit Belveld, hoe heet hij met de achternaam? Ruud Geurts. Ruud Geurts uit Belveld. Uit Belveld. En er waren gisteren 5500 mensen. Dus meer mensen als in de Koel. En vanavond nog een keer. En, ben je daar ook bij vanavond? Vanavond niet, gisteravond wel. En ik moet zeggen, iedereen die vanavond gaat, het is een waanzinnige show. Het is ongekend. En dat hoor je ook heel veel terug van mensen uit het land. Het is gewoon ongekend wat hij gepresteerd heeft in de afgelopen jaren. En het is ook ongekend dat een jongen uit Belveld 2 keer de Heineken Musical uitverkoopt. Absoluut. Dat was dus gisteren en vandaag, bedoel je? Ja. Heeft hij al eerder een Heineken Musical gestaan? Nee, dit zijn deze 2 keer. Maar waarom stopt hij ermee? Waarom stopt hij ermee? Nou, op een gegeven moment als je 4 keer kampioen bent geworden, zeg maar, dan is de uitdaging een beetje weg. 4 keer kampioen? Nou, ik maak even de vergelijking met voetbal. Hij heeft kan dat? het rondje in de Benelux heeft hij nou 3-4 keer gehad. Oké. En dan is de uitdaging weg. Dus hij wilde stoppen op zijn hoogtepunt. En ik denk dat hij alles uit zijn carrière als Feest-dj Ruud gehaald heeft. En ik vind dat heel knap als je dat durft. Stoppen op je hoogtepunt. Maar jij gaat altijd door op je hoogtepunt. Ja. Ik heb mijn hoogtepunt nog lang niet bereikt. Ja, ja. Dus helaas. Was jij ook in de Heineken Musical gisteren? Nee. Dan draaien ze geen gabbermuziek, hè? Nee, ik ben van heavy metal. Nee, omdat jij je hoofd Hoofd? dat daar geen hamer op zit. Draaien is wel Ja, gabbermuziek hoor. Moet ik Ja, zeggen. ja. Dus draaien is wel gabbermuziek. Ja? Heavy metal, hi. Ja. Ja. Dus laten we maar over muziek ophouden, Kassen. Ja. Heavy Jij metal? bent een voetbalman. Ja, ik luister ook niet muziek. Ja? Ja. Ander Hazes. De deur daarnaast. Kijk, dat bedoel ik. Piet Hazes. Piet Dat is een- Nee, maar waar was jij gisteravond? Ik was gisteravond, eens even nadenken hoor. Dat is zo lang Gaat hij geleden. wel liegen? Nee, weer liegen. Niet kijken. Nee, ik was gisteravond op de bank VVV kijken. Op de bank. Ja. Ja. Stond je erop toen VVV scoorde of Op de niet? bank. Je Nee, zit maar- op een bank. Nee, hè? maar juichte. Ja, maar Niet juichte. in een bank, Ik bedoel, op- je stond misschien op de bank toen VVV scoorde. Nee. Nee? Nee. Want nou goed, na 4 minuten was het dan 0-1. Ja, je zult er van naar Emmen geweest zijn, hè? Ik Jij bent naar Emmen geweest, Ik hè? ben in Emmen geweest, ja. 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 Nee, gelukkig, ze hebben weer gewonnen. Ja, goed ook. Ja, Joep, jij? Ik ben gisteravond even een borreltje gaan drinken in de stad. Ja, was gezellig hoorde ik. Ja. Met onze regisseur Jules. Nee. Nee? Samen met Ricky samen. Met Riek samen? Ja. Oh, maar dan zal was- het wel netjes zijn gebleven. Hè? Nee, het was heel gezellig. Ja? Waar Ja. zijn je allemaal geweest? Kielse K Ik hoorde ik Kielse iets K van. gestart, daarna eventjes Jordaan. En ik ben hier in ons huiscafé ben ik Ja, gestart. je ziet er prachtig uit trouwens. Ja. Blouseje, mooi truitje. Ricky heeft zich er nog vanmorgen mee bemoeid en dan Ja, zie ik er meestal wat... de appetijt. Stijgt er meestal wat beter op. Ja, fantastisch. Of niet? De combinatie met die baard, met die bloed, Ja. eens kijken, maar mooi. En die combinatie van jou, ja, dat is ook apart moet ik zeggen. Dat, nee, dat is... Ik denk dat Rolf zich daar langzaam een beetje mee moet gaan bemoeien. Ja, Hoe hij ja, eruit maar ja, ziet. Dat is ik de vakman. kan natuurlijk ook 6 weken hier natuurlijk een grijs leren jasje gaan zitten. Ja. Maar ja, ik probeer toch iedere uitzending wat anders aan te doen. Ja, nee, dat is ook zo inderdaad. Ik heb deze nog voor de tweede week aan, ja. Volgende week doe ik weer wat anders, als je het goed Ja. vindt. Ja. En anders wordt het inderdaad ook een beetje, dan word ik een beetje een grijze muis, hè. Vraag Ralf eens iets over die... Half? Hoe heet die dan? Rolf. Rolf. Vraag Rolf eens wat over die Black Friday. Dat vond ik wel mooi. Daar hebben we het vorige week al over gehad. Of was je Maar lag te was hij, slapen? was hij niet bij? Ja, nee, maar dat was... maar jij had donderdag weer zoiets, hè? Met die Puma schoenen. We hadden Dat zijn rijen voor de deur Maar staan. wat gebeurt dan? Bied jij een schoenen aan voor een belachelijk lage prijs? Black Hoe moet ik Friday het was gewoon een stuntactie. Het is overgewaaid uit Amerika. En afgelopen... Net zoals Halloween.
Ja, dat waait ook over. Ja. En afgelopen donderdag hadden wij een schoen die uitkwam van Rihanna. Rihanna is een Rihanna? popster. Ja. Oh En, ja. Hij corrigeert ja. veel. Ja, Ik dacht kon Rihanna heel uit veel Lom. merken, ik word er een Ja, beetje zenuwachtig van. Nee, ik dacht Rihanna uit Lom. Ja. Dat is gewoon ook een Rihanna, die Ja, bij in de die klas ken je goed, gezeten. of Ja, niet? Rihanna, ja. Nee, Ja, ja, daar goed. En rechts die, op de snel. Ja. die bracht een schoen uit en daar staan dan meiden op te wachten. En dat is Ja, hartstikke fantastisch. Ik zag leuk. een Supertof. Dus, meisje bij Centraal, Ja? ja, prachtige schoen, Ja. een rode zwerde. Had Is het ze, Puma? Puma, ja. Puma is Ja. normaal niet zo sexy, maar dus, het begint, voor de dames is het heel goed. Dus wij zijn er heel blij mee. En de dames ook. Dus, ja, en nee, wij maar, zijn weer heel blij als we heel veel dames in de winkel hebben. Dat vinden we ook wel eens Ja, ja. leuk. ja, Dus maar over het algemeen toch wel wat meer heren in de zaak, hè? absoluut. Ja. Ja. Dus, maar dat is ook wel verfrissend dan. Gewoon eens een keer een horde dames in de winkel te hebben. Dus, Nee. Ja, ja, oké. dat is leuk. Ja. Ja, absoluut. Ja, super. Dus, volgende keer nodig ik jou uit, dan kun je daar ook. Zo, ik ben donderdag Ja, nog geweest. ja, Er is nog een jas gekocht, dus Ja. ik bedoel... Ja, maar volgende keer kom je iets eerder, dus dat is leuk. Even een beetje mengen tussen de dames. Nee, dat Nee, is niet meer dat nodig. is niet Ah, nodig. ja, oké. Nee. Dus Heb jij iets van VVV? Heb jij iets van VVV gezien? Ja, ik heb... Oh nee, natuurlijk niet. Nee, stomme vraag nou, van mij. Nee, dat valt wel mee hoor. Of bestaan stomme vragen niet? Nee, dat Nee, we valt hebben mee. net nog even de We hebben net even, samenvatting ik heb net gekeken, want Ja. gisteravond in de auto hebben we het gevolgd. In de auto hebben we het gevolgd en ja, goed, toch weer gewonnen. Maar het zag er even toch anders uit vorige week voor me. Vorige week, ja. tegen Telstar. Ja, wij zonden natuurlijk dat ze daar die punten laten liggen. Ja, Ja, Maurice Stijn zei, hij had er wel een beetje gevreesd. En hij zag het aankomen. Maar ja maar... Die wedstrijd. Ja, goed. angstig. Vrij angstig. Ja, Maar ja, Ja, als we die wedstrijd... Als we die ploeg wedstrijd onderin en dan krijgt hij binnen 10 minuten staan die met 10 man. Dan gaat er toch een knopje om, denk ik, als voetballer. ja. Dan krijg je Maar toch het- een stukje Ja, Stijn- onderschatting. Ja, maar precies onderschatting. En van je merkt- moet dan, hè, Ja. want dan moet je ze eigenlijk Moet je helemaal scoren. slaan. Ja. hadden ze wel fijn opgestaan, want dan betekende dat alleen nog NVV hun kon bedreigen. Hè? Want als je ziet hoeveel punten dat ze los hadden gestaan. Alleen hadden NVV. ze- Ja. Maar daarom is het extra zonde. Hè. En, inderdaad een beetje angsthazenvoetbal, maar dat heeft ook te maken met het publiek. Ja, want Ja. daar was je net al over op het winter voor de uitzending. Ja. En dan vind ik ook dat je dat in de uitzending moet zeggen. Doe ik graag. Ja, ja zeg het Ja, maar. goed. Kijk, ik mis wel... Je was net iets sneller in je... Nou goed, ik probeerde ook natuurlijk voor de uitzending een beetje mooi te verwoorden. Ja, Kijk, wat ik gewoon mis is... punt 1 een volle koel, dat heb ik hier alles gezegd. En punt 2 gewoon dat het publiek wat er is... Ja, achter die club gaat staan. ja Het jij is zei een gewoon heel- net, het met is dit een- publiek word je geen met, kampioen. met dit publiek word Jij je hebt ook geen maar één kampioen. liedje. Jij hebt ook maar één liedje als je Kommel, ja, dan denk Ja. ik van ja, er zit gewoon zo Die weinig stemming. schwung in. En het Ik is heb- heel cynisch. En Ja, ik ben het wel met gewoon je eens. aan de lange kant, het zijn veel oude wijven die thuis niks te zeggen hebben, zeg ik wel eens. Er wordt heel veel gezeurd op de spelers. Maar als een speler draaft aan een zijkant, dan is er nooit eens een keer iemand die speler ook aanmoedigt. Nee. Ja, ik irriteer me daar heel erg aan. En ik denk... Ja, de spelers ook hoor. Ja, en de spelers ook. En met dit publiek, op deze manier, word je gewoon, naar mijn idee, geen kampioen. En ik denk dat de spelers dat ook voelen. En dat vertaalt zich naar het veld. Ja, ik heb Dat dat zie je gewoon. zelf ook een keer aangegeven in de Maaspoort bij de Business AVV. Toen werd ik geïnterviewd door Koert Westerman en die vroeg dat ook. Ja, en dan zie je toch de mensen een beetje kijken van... Ja, maar niemand durft het uit te spreken. nee, precies, zeg maar dat is het probleem. Maar niemand durft ook te juichen. Maar er zit zo weinig pit in. En ik weet nog goed, hè, de tijd toen Honda in de Koel speelde. Dat is natuurlijk een iets andere tijd, maar dat is voor mij een tijd die ik... die gewoon waanzinnig was. Toen voelde je, zeg maar, als je dat stadion binnenliep, voelde je een soort van opwinding. Hè? En in de tijd van de Eredivisie ook. Maar ik zie nou een team wat gewoon heel degelijk voetbal speelt. En bij vlagen goed. Alleen het publiek is Geen rugsteun. nee, is geen rugsteun. Heeft nog altijd het cynisme dat er was onder Ton Lokhoff. En dat is toen ingezet en dat is altijd gebleven. En dat vind ik zo jammer, want
er staat gewoon een hele mooie groep waar je ook met z'n allen achter kunt gaan staan. En dan win je die wedstrijden wel. En dat mis ik heel erg. Ja, maar ik denk ook dat de club VVV een beetje achterover gaat leunen omdat ze bovenaan staan. Ja. En eigenlijk niet bezig is om de club te verkopen. Ja, marketing, promotie. De marketing, dat soort promotie. Ik zie VVV nooit ergens terug. Nooit. Nee. Je ziet ze niet op Facebook, je ziet ze nergens. Nou ja, Gervin Rosmalen is nou met zo'n projectje Ja. bezig. Ik denk dat Die timmert aan de weg. Ja, Dat is het eerste wat ik eigenlijk van VVV buiten... ja, ik vind dat bijvoorbeeld Ja. een hele goede opzet van Niels Mulders en Gervin Rosmalen samen. Nou, dan proberen ze toch ook wel draagvlak te creëren in die binnenstad en ook aan de andere kant van de Maas. Nou, ik vind dat een heel goed initiatief, omdat je daardoor wel merkt dat de club wat meer zichtbaar is. Maar er gebeurt nog steeds te weinig. En, Ze moeten zorgen dat die koel voorkomt. Op het moment dat je bovenaan staat, dan verdien je 10.000 toeschouwers bij wijze van absoluut. spreken. Daar moet VVV zich druk op maken en daar moeten ze alles op alles zetten. En volgens mij zijn er mogelijkheden genoeg hoor, want Ja, ik wacht eigenlijk op dat moment van opwinding waar je net voor de uitzending over had. Je ging mij iets vertellen waar ik zo zou zeggen, ja fantastisch, maar ik hoor het niet. kijk, als je ziet, ik heb al vaker gezegd dat die korte kant en de Venloze kant, dat die altijd leeg zit. Als je naar de tv kijkt, naar Mooie VVV, Venlose woorden van ondertussen. Hè. Ja. dan als je naar VVV kijkt en je bent buitenstaander, dan denk je van, daar zit bijna geen publiek. Je moet dus zorgen dat het vol komt. Hoe zorg je daarvoor? Je hebt een aantal grote hoofdsponsors bij VVV, hè, zoals Canon, bedrijven waar veel mensen werken. Ga een deal met die bedrijven sluiten en zeg van, ja, we hebben nu op dit moment 7000 kaarten, maar ik verdeel dat 3000 kaarten onder de werknemers van die bedrijven die VVV moet sponsoren. En dan krijg je zomaar 10.000 mensen te koel. Als je naar Canon gaat en zegt, ja, jullie betalen, maar jullie krijgen nu, omdat we zo goed draaien, krijgen jullie nog eens 1000 kaarten. Die mogen jullie onder je personeel uitdelen of 500. Dat doe je bij alle grote bedrijven die bij Of de VVV jeugd dat doen. tot 12 jaar. Ja, Gewoon gratis absoluut. naar de kool. Nee, je moet natuurlijk voorzichtig zijn. Hè, want Je hebt ook te maken seizoenskaarthouders, hè? seizoenkaarthouders. Die mag je natuurlijk niet. Nee, die mag je oké, niet forceren. Ja, nee, goed. En Nee, moet je ook zeker zo niet, doen. want Dan moet laat je ik dan het als dat zo is de zeggen. kern. Dat zijn de kern. trouwe mensen. Maar op het moment dat je kaarten weggeeft aan de hoofdsponsors, dan die hoofdsponsors doen daar wat voor terug. Ja. Want die steken veel geld in VVV. En dan krijg je toch op een hele slimme manier veel mensen volgens mij in de koel. Dat soort zaken, daar moet je naar kijken. Dat is out of the box denken. En dat gebeurt in mijn beleving te weinig bij VVV. Maar laat ik het zo zeggen. Kijk, er zijn mensen die voor de Maastribune betalen bovenin. Maar ga nadenken over het sluiten van die Maastribune. Vertel. Hetzelfde ook voor de uitsupporters. Ga daar een ander idee voor verzinnen. Want punt 1, wat ik altijd dramatisch vind. Ik was er tegen Telstar, die hadden 5 supporters mee. En als je bovenin staat en gaat zingen, dan hoor je meer van de uitsupporters dan van de thuissupporters. Want op de een of andere manier gaat dat zo. Ik denk dan van, ga nou al die mensen die in die Maastribune zitten, achter die goal zetten. Hè, dus het stadion is te groot op dit moment. Ga daar anders mee om. Dan krijg je ook wat hij zegt, dat je mensen ziet achter die tribune. Ga die tribune... Dan ga je verplaatsen. Ja. Maar in mijn beleving moet je niet verplaatsen, maar moet je zorgen dat er 3.000 of 4.000 mensen meer komen. Ja, En dat loopt heel het ook- graag. Ja, heel dan, graag. dan loopt het ook vol. Heel En graag. een ander punt is denk ik dat ze moeten gaan kijken, als ze gaan promoveren naar de Eredivisie. Ik zou nu al die hele lange kant eruit gooien en ik zou daar een hele mooie tribune van maken. Dus aan de overzijde van de hoofdtribune. Sluit dat af. Zorg nou dat die kant er vol komt voor de rest van de competitie, want daar kunnen wel 7000 mensen zitten. En bouw nou die hele lange zijde, maak daar nou een hele mooie tribune. Investeer nu voor een pakweg voor 2 miljoen of iets. En En wie gaat dat betalen? lief. Wie gaat dat betalen? Ja, weet je, als je dadelijk naar de Eredivisie gaat en je gaat in dit stadion. Daar hebben ze jou ook bij nodig. Hè? Dan ben je ja, wellicht, maar ik denk wel dat je daarover na moet denken. Als gemeenteraadslid. Ja. Daar moet jij ook iets mee. Nee, maar goed, als er goede voorstellen liggen en als raad kun je daar mee instemmen, dan stem je daarmee in. Maar je moet wel, kijk, wij moeten het niet bedenken, daar zit ik niet voor in de raad. Dat is aan het VVV-bestuur. Maar Ik ze heb het moeten- idee ze moeten- dat doordat ze bovenaan staan, dan gaat de vaart uit zo'n dingen. Hoe heb je jeuk? Nee? Oh ja, ik zie je in één keer krabbel over je benen. Ik denk je hebt luis of zo. ik zit Ja, maar, wat ik een beetje mis is, je staat bovenaan. Hè, dan verwacht je ook van
de marketingafdeling tussen haakjes en van een bestuur, dat er nu spijkers met koppen geslagen worden. Ja. Hè, het ijzersmeden wanneer het heden is. Ja, en ik voel eigenlijk nog steeds, er is een keer een plan gekomen van oké, nou wij moeten een cultclub worden en de trap omhoog. En, Ja, ik ben heel benieuwd hoe zich dat allemaal gaat. Kijk, nou leeft VVV leeft, maar ik mis staat elan. bovenaan. Ik mis elan en durf. Ja, en daar Hè? moet je op inspelen. Ja. Dat is eigenlijk wat je zegt. Hè. Daar moet Of- je op ja. inspelen. En je moet nu doorpakken. Je moet nu met plannen komen. Wat ik, Hè? Die hadden er al moeten liggen. wat ik erg interessant vind, wat jij net aan had, die trap, hè, daar heb ik een mening. Geschreven. Nee, nog niet. Maar ja, je wilt even leuk zijn, maar dat lukt niet echt. Ik vond het nog redelijk. Nee. Maar wat... Ja. Ja. nee, daar wil ik nog niet zo'n boeg over schrijven, Nee, eerlijk nee, gezegd. Maar weet je waarom? Oh, die trap. Die trap, dan heb je weer het romantische, het nostalgische, ook wat ik vind persoonlijk het middelmatige denken van mensen, het conventionele. Die trap, die is hartstikke gevaarlijk voor spelers. En die wordt nu als punt, als kern knap is die toch op. Is die gevaarlijk naar boven of naar onder? Als je Beide. naar boven gaat, ja? Beide. Als maak je dus een glijbaan langs. Ja, dat... En naar onder gaan dan. Ja, Dat ik kan. moet wel zeggen, dat dan zal zo zullen zijn, ze wel Cassie. wel. Dat zal zo zijn. Maar het is wel... Maatje erbij. Schalke 04 hadden toen met de roltrap. Ik vond dat Ja. leuk. Ja, dat Kijk, kan dat allemaal had wel leuk zijn, iets, maar die spelers breken daar hun enkels mee. Ja, Daar is nooit een voetballer spelers zijn toch geen kleine kinderen? in de 30 jaar dat dat stadion daar ligt, heeft er nog nooit iemand een enkel is er nooit iemand van die trap gevallen. Jawel. Spelers zijn af en toe Wie wel dan? misschien... Hè, maar Jij toch? Nee, ik was in die tijd Geld dat ik de krijgen. voetballer Nee, maar ik vind dat eigenlijk, ja, zo'n trap. nee, maar feit is gewoon, je hebt met de Koel, en daar hebben we toen ook met Joep over gehad, een prachtig voetbalstadion. Alleen, er zit geen vaart in het hele verhaal. Nee, ja, en daarom wordt die trap nu gebruikt om de mensen weer lekker te maken. Nee, maar Terwijl dat nergens op slaat. nou, de trap Ja, dat kan ik denk- wel een ik denk icoon dat het- zijn voor VVV. ik denk dat Ik het bedoel, we hebben stadion- weinig iconen op dit moment. Heeft ook het probleem geen. dat die weg eromheen loopt, Ja. waardoor je dus continu die breekpunten ertussen hebt. Dus die weg moet weg en dat moet omlaag geduwd Ja. worden. En dan wordt het compacter en dan is het ook meteen een stuk gezelliger. Denk ik. Ja. Ja, ik ben geen bouwman, maar ik denk dat dat toch Nee, op een of dat- andere manier ik wel ook redelijk niet, maar- te Ja, maar, realiseren. Lucas Bremmers had toen een goede over de verbouwing van het stadion. Olympique Marseille heeft een nieuw stadion gebouwd. Velodroom. Velodroom in 4 fases. En dus gewoon in 4 fases het stadion vernieuwen. Hè? Ja. Ja, maar dat bedoel ik met die lange Ja, kant. Begin dat eens te verbouwen. even Begin daarmee. voor de kijkers, het bekende stadion waar Nederland van Argentinië won. Ja, 1998. Ja. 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 Weet je de uitslag nog? Ja, 2-1. Wil je ook de doelpunt te maken zweten? En de minuut. Nee, dat weet ik niet meer. Ik weet wel dat Kluivert 1-0 maakt, Claudio Lopez maakt 1-1. Bergkamp. Ortega die krijgt rood na een zogenaamde, dat Van der Sar een kopstoot gegeven Ja, dat niet klopt. was. Ja? Ja, nee, dat klopt ook. En ja, uiteindelijk het hoogbegaafde moment van Frank de Boer met Dennis Bergkamp, waar die Helemaal goed. Carlos, Eigenlijk dat ik gewoon Helemaal nog kippenvel krijg. Carlos Ja. Roa, Heerlijk. en dan breng ik tot leven, ja. Oh, oh. Ja. Ja, dus Carlos Roa. Moet je ook nog weten wat de rest van het toernooi is geworden? Of, Nee, dat was even een test. Ik bedoel, ik weet het wel. Hij wel. Ik toets alleen. Zou er maar zeggen dat jij weet wanneer een keer welke blouse jij... Vind je niet mooi dan? ja, wel VVV een beetje. Hè. Ja. Geel-zwart, Ja. met wat onderbrekingen. Ja. Kunnen we een keer naar jou sturen? Ja, hij is altijd welkom. Ja. Ik bedoel, Ik kom nog wel eens weer wel. absoluut. Wij zijn een tijdje terug nog naar Mönchengladbach geweest, naar de Auschwitzhoek. Dus wij zaten Ja, daar ga ik niet helemaal... op lachen. tralies. Daar ga ik niet op Tussen de lachen. tralies. Nee, Nee. maar we zaten, dat is een beetje flauw. Maar we zaten echt achter de tralies van het Ja. uitvak. Ja, goed, het was gewoon een beetje een vervelende hoek. Dus, Ja. ja. Maar was wel... Maar het was wel een leuke wedstrijd. Ja, ja. Ja, Ik heb nog kaarten voor komende tegen Mainz. week. Tegen Mainz. 3 kaarten. Nou, ik moet naar Ik ga Roda niet. waarschijnlijk komende week. Ik ga toch even nog terug naar VVV. Ze hebben gewonnen, maar wat? Ja, kijk, er kwam een gerucht de wereld in afgelopen week dat Jonathan Opoku in de belangstelling stond van Hibernian en Hearts. Nou zegt Stan Valks dat er zich niemand gemeld heeft bij VVV. Het gerucht komt vanuit de Schotse hoek, is overgenomen door wat media hier. Opoku zelf zegt dat het vaag is.
Het is ook een beetje tactiek natuurlijk, want het managementbureau van Opoku, Sportslife Management van Zaid Etemadi, dat is de broer van Agil Etemadi die bij Almere City heeft gekiept, vorig seizoen daarvoor. Die hebben dat ook op Facebook gezet, waardoor VVV natuurlijk misschien toehapt om zijn aflopende contract te verlengen. Wat ook voor Moreno Rutte geldt, heeft een aflopend contract. Ik denk dat Moet VVV daar snel werk van maken van die twee om dat contract te verlengen? Absoluut. Ja. Ik bedoel, Jonathan Opoku is punt 1 denk ik een hele goede voetballer van VVV. En absoluut eredivisiewaardig als je promoveert. Makkelijk scoort. En het is een verstandige jongen. Een jongen die is een nette jongen, is een uithangbord voor je club. Ja, het is een jongen die je altijd moet verlengen. Geldt ook voor Rutte. Ook voor Rutte, absoluut. Ja. Ken je ze, Joep? Ja, Ik zie je eventjes... nee, ik ben even aan het denken, want ik heb ze natuurlijk wel eens gezien. Ja, Jonathan, goede speler. echt Zeker. Bij Benders. Echt een voorbeeldspeler. Nee, niet bij Benders. Echt een voorbeeldspeler vind ik het. Opoku. Ja, alleen mag hij soms wat harder lopen. Ja, dat zit ook wel in Seuntjes zijn maakt spel. heel veel meters voor hem. Ja, maar dat is ook omdat Seuntjes de mindere voetballer is van de twee. Dat klopt. Alleen... Maar voetbal is niet altijd lopen. Hè. nee, maar als Juist, ik... maar hebben ze altijd geleerd, je moet altijd Nee, maar Opoku is echt een goed momentenvoetballer. lopen. Op heel vaak de juiste momenten. Beslissend vaak. Ja. Kijk, die de hele wedstrijd lopen, die zijn meestal op de momenten dat ze er moeten zijn ze niet Nee, maar omdat ze te veel Opoku gelopen hebben. is ontzettend belangrijk. Maar het is... ja goed, Rutte dan. Moet ik wel zeggen dat die Turks jongen uit de jeugd het goed opvangt. Naar mijn idee. Die speelt nooit. Die speelt wel op rechts. Evan Korkmaz. Ja. Nee, dat is Tristan Dekker staat rechtsback. Dat is, Excuses, dat bedoel ik. Ja, Dekkers. maar dat is Ja. geen Turkse jongen. Nee, Korkmaz was een foutje van mij. Ja. Maar die vangt het wel goed op, Kan die gebeuren jongen. toch? Je mag Ja, zoveel ik bedoel, je fouten. kunt niet alles weten. Nee, Ik zie die jongen daar. Ik maak wel fouten. Ja, ik ook. Maar wat Nee, vind jij ervan van die rechtsback? Moet je Moreno Rutte ook... Moreno Rutte vind ik een geweldige speler die ook op het middenveld uit de voeten kan. Ook vaak als vierde middenvelder bijschuift. Maar met Jansen, Promes en Reusel heb je eigenlijk 3 centrale verdedigers. Ja. Daarnaast is Moreno Rutten ook linksbenig. Dus je zou ook als linker vleugelverdediger kunnen spelen. Het is technisch een zeer goed onderlegde speler. Ik vind dat hij verdedigend ook zijn mannetje staat, omdat hij toch slim is. Het is natuurlijk niet iemand die op een man moet zetten, maar daar is een vleugelverdediger tegenwoordig ook niet meer voor. Dus ja goed, dat is... ik zou hem zo snel mogelijk langer vastleggen. En dat geldt ook voor Opoku trouwens. Maar daar zullen ze wel mee bezig zijn, denk ik niet. Ja, Maurice Stijn hoopt van wel. En Maurice Stijn hoopt ook nog dat er 2 versterkingen bij komen. Of dat wenst hij, laat ik het zo zeggen, want dat is natuurlijk allemaal niet makkelijk. Moet VVV zich nog versterken in de winterstop? Ja, ik denk het wel. En ik denk anders dat ze geen kampioen worden. Ja, als je die wedstrijd tegen Telstar ziet, heb je een spits nodig bij wijze van Ja, spreken. ja je hebt er één beuker bij nodig. Die ook op vervelende momenten misschien wel naast Ralf Seuntjes kan spelen. En de keeper? Ja, ik ben heel enthousiast over de Lano van Krooi. Om eerlijk te zijn. Hij pakte gisteren een fantastische Mooi, bal. hè? Ja, maar vorige week tegen Telstar had hij hem ook moeten hebben. Ja, Maar dat zijn maar de dat was zijn eerste foutje, denk ik. tegen Ja, dat Telstar. klopt. Maar dus, kijk, dat is natuurlijk bij een topclub. Als je bijvoorbeeld kijkt naar Chelsea. Ja, die krijgen dan veel ballen omdat die verdedigend spelen. Nee, als je kijkt bijvoorbeeld naar Manchester City. Van Bayern München. Dan heb je 1, 2, 3 momenten. Klappig zegt hij. Staan bijna op degraderen. En Jan Sommer is wel een goede keeper. Jan Sommer is een zeer goede keeper. Ja. De Zwitser. Jan Sommer. Wist je dat hij uit Zwitserland kwam trouwens? Ja? Weet je Oké. wie ook een goede keeper heeft? Die van Barcelona. Ter Stegen. Dat Komt is van, tegen. is ook komt een van van Gladbach. Ja, die is ook van Gladbach, hè? Ja, ja, Ja. sterke Die bol. hebben ook Jasper Sillissen. Nee, maar als je bij een topclub speelt, dan word je afgerekend op 1 moment. Ik denk als je ergens moet versterken... Of in een topteam. In dit geval een topteam in de eerste divisie. Maar we gaan terug naar die versterkingen. Ja, ik denk dat het heel erg belangrijk is om een commitment te krijgen van Maurice Stijn. Dat die blijft. Dat die blijft. Ja, want Want je kunt er spelers bij halen. Maar ik heb de soap rondom ADO een beetje gevolgd. En ik ben eigenlijk heel blij met wat daar gebeurt. Want ik heb het gevoel dat Maurice Stijn niet in dat wespennest gaat nou, laat ik het zo zeggen. Wat ik weet van bronnen binnen en rondom de club bij ADO is dat ze Maurice Stijn liever gisteren dan vandaag zien terugkomen. Een groep. Maar dat dat natuurlijk met geld te maken heeft en ook met bepaalde mensen die Petrovic de hand boven het hoofd houden.
En dan heb je nog Vitesse. Maar daar schijnt Henk Vrezer toch goed te liggen, omdat hij nogal close met Mohamed Allag is, de technisch directeur. Maar dat zijn 2 clubs die wel, waar als er iemand ontslagen, dat Maurice Stijn daar een aanmerking voor zou kunnen komen. Maurice Stijn natuurlijk ook een trainer is die een ploeg aan het voetballen kan krijgen. Dat heeft hij nu bewezen, met minimale middelen. Maar als hij verstandig is, dan maakt hij nou dit seizoen af. En Dan heeft hij toch op zijn... Ja, je kunt ook zo denken, je staat eerste en je gaat, je kunt meer geld verdienen, dan heb jij wel de boel achtergelaten zo. Maar uiteindelijk word je daar kampioen in de Jupiler. Ja, wie zegt dat? Ja, dat wordt hij. Ja, ik denk... Dat geef ik hier Maar een in die wereld draait toch alles om geld. Dus op het moment dat Vitesse komt... Oké, maar die Stijn lijkt me wel een mannetje die dan denkt van nee, ik blijf hier en dan ben ik toch kampioen geworden hier en dan heb ik dat Hij zegt, hij spreekt uit, laat ik het zo zeggen, dat hij liefst gewoon niet bij VVV blijft. We hebben het bestuur ook tegenwoordig Walter Ruttenberg, zeg ik het goed? Ja, die van de Valk concern. Die is altijd bij Van der Valk geweest. Ja, dat is een vriend van Stijn, ja. Dat is een vriend van Stijn. Dat is ook iemand die zit bij VVV in. Ja, Walter, ja. Samen met Ramon de Stroten, zijn nieuwe bestuursleden. En ik denk dat hij sowieso iemand is die... Gutterswijk, die volgens mij met de achternaam. Die graag Stijn wil houden. En in die zin denk ik dat bij VVV het ook wel een beetje vooruit gaan is nu. Absoluut. Met de uitbreiding van het bestuur, er wat meer naar. Nou, dat weet ik niet, maar technisch gezien heb ik het vooral over dat het... nee, maar goed, dat heeft natuurlijk mee te maken, daar worden de besluiten genomen. Ik denk dat daarvoor was het alleen Huisberder die zei van, hey, maar nee, maar technisch gezien, Stan Valks, sinds dat Huisberder wat meer op de achtergrond is gekomen, en Stijn en Valks het technische gedeelte voor een rekening nemen, en daar zit jij Driessen ook nog bij, dat het inderdaad een stuk beter gaat. Ja. En dat de juiste mensen binnengehaald worden. Hey, maar dat kun jij mij wel uitleggen. Ik begrijp nooit waarom daar 5 trainers op 1 bank moeten zitten. Ja, dan kunnen we ze even langs gaan. Ik snap daar helemaal niks van. Nou ja, je hebt 2 assistenten bij een hoofdtrainer. Mark Luipers, die is wat Ben van Daal ook verantwoordelijk voor het videoanalyse gedeelte. Jij en Maurice Stijn, jij Driessen, dat is een 2-eenheid. Nou, dan heb je daar Fuji zitten, de Japanner. Ja, dat is eigenlijk vanuit het Japanse... Maar ja, als je wilde mij uit laten leggen, dus dan... Ja, sorry. Ja. Nee, maar maakt niet op. Dan wordt hij heel vervelend, ja, dat klopt, ja. Ik laat ook graag mensen maar wat bedoel jij dan? Vertel door. Maar vertel door, Kas. Ja, dan heb je daar Falk Lauwers, medische staf, met Harold Kerre. En wie hebben we dan nog meer? Jacobs. Ja, Wim is teammanager. John Roos. Ja, John Roos keeperstrainer. Die zit er ook bij. Ja, maar Wim Jacobs is teammanager, John Roos keeperstrainer. Dus die staf daar is verder niet of dat... Nou, oké, maar ik ben daar heel benieuwd naar. Maar wat zou jij heel veel mensen ze hebben een kleine selectie. Als je een kleine selectie hebt, dat is bekend. De VV heeft een kleine selectie. Ja. Dan zorg je dat die bank met andere mensen vol komt. Ja, nee, ik ben er altijd benieuwd naar, omdat ik dan iedereen die mooie trap af zie lopen. Dan denk ik van, jezus mina, daar hangt wel veel omheen. Dat ook allemaal wat overdreven. Ja. Ja, nee, maar daarom, ik moet niet te veel gaan praten. Nee, ik wil dat van jullie horen. Fuji, dat weten heel veel mensen niet. Die is weg, hè? Nou, Fuji, die is... Maar dat is in Japan gewoon een legende, toch? Ja, dat weten wel inmiddels heel veel mensen. Nou, maar 26 interlands gespeeld. Ja, als ik dus langs de kant sta bij VVV, dan hoor ik allemaal dingen over die man. Ja, dat hoort hij toch niet, verstaat hij toch niet, begrijpt hij toch niet. Langzamerhand wel. Ja? Wat loopt even bij je best? Maar dan denk ik van... Maar dat heeft met een middelmatige... Die man die heeft kwartfinale, WK-finale. Beneden pelse denken van mensen in de voetbalwereld te maken. Ik bedoel... Niet alleen in de voetbalwereld. Nee, maar dat is wel de afspiegeling daarvan. 80% super aardige vent trouwens. Ja, dat is hij ook. Ja. Heel leuke vent. Goed, je is een leuke vent. Komt hij wel schoenen bij je kopen, wat je het zegt? Ja, misschien. Ja, dat dacht ik al, ja. Gerald Promes is een vaste klant van je. Ja, maar we gaan het hier niet nou toch over mijn vaste klant hebben. Nee, maar daarom ken je het ook al. Ben je inside VVV? Nee, zou ik ook wel af en toe mag ik ook wat kopen. Ja, ik koop wel eens wat, ja. Ik ben vrij modebewust, dus... Ja. Mooie schoenen toch? Ja. Heerlijk. Ja, Kasim is wel modebewust, absoluut. Ja, dat zie je wel. Jij ook, hè? Ik wel.
Zet dit toch allemaal op, man. Ik heb vanmorgen een IKEA-kastje. Oh, dat je een stukje door als mijn collega beulen. raadslid van de VVD, Rob Pijpers, die is nu verhuisd. Ja? En die heb ik vanmorgen al geholpen. Oh, ik dacht, Toen lagen jullie nog allemaal op het oor. Toen zijn wij, heb ik zo'n lagen IKEA-kastje jullie allemaal op een oor, ja. En dan heb ik zo'n IKEA-kastje even aan elkaar gezet. Nou, we hebben het over Maar VVD. dat gaat? PvdA, Ik heb man dat die nou... een VVD-man. Ja, goed. Ja, hij is ook stiekem door. Je vergeet dat niet bewust. Rob is een goede vriend van mij en ik heb Hij zegt dat nog niet, hè, maar hij is natuurlijk door in zijn vrije tijd. Een beunhazen. Stukken door, kan ik ook. Ja, ken ik ook, ja. Ik veeg je nog even wat af. Wij gaan naar het Venlo zelftal. Ja. Van VVV naar het Venlo zelftal. Ik heb op Facebook deze week de hulp ingeroepen van de kijkers en van de mensen die mij op Facebook volgen. Een Venlo zelftal. Ja, ik kwam met 6 namen en toen kwamen er toch wel wat mensen met andere namen. Ja, wij zijn eigenlijk niet zo bekend met het Venlo zelftal. En daarom hebben wij de hulp van andere mensen nodig. En willen wij in de loop van de weken eigenlijk een Venlo zelftal samen gaan stellen. Ja, ik heb daar natuurlijk George Boots in genoemd. Ik heb daar Frans Nowacki in genoemd. Frank Dekker van Blerik. Jan Kuipers van Dagblad Limburger. Die hadden het over Ruud Stine. Corrie Geerlings. Umut Caesar uit mijn hoofd. Sander Lenders. Ja, nee, die had ik zelf. Ja? Nee, maar ik heb even het over de mensen die gereageerd hebben. Ik zag Carlo Thiele voorbij komen, maar die voetbalt volgens mij helemaal niet meer in een eerste elftal. Nee, die voetbalt bij VVV 03. In een vijfde of zesde elftal, daar kwam Tom van Bergen voorbij. Daar begon zelfs iemand over te lachen, maar dan denk ik van ja, Tom van Bergen is toch een van de betere voetballers Absoluut. die we in de regio rond hebben lopen. Gwen Lamers was dat, die reageerde daarop via zijn vrouw Miranda. Ami? Ja, Ahmed Ami is niet genoemd, wel van sportclub Irene. Ja, dat was ook Mimoun Akroem van Venlose Boys niet. Die noemde gewoon 5 spelers van Venlose Boys op. Ja, dat is niet echt objectief. Van de tweede. Nou, Nee, hoezo is dat niet objectief? Ik bedoel, Dat is van je we eigen spelen, club. ja, we spelen tegen een hoogste afdeling. Dat klopt wel, maar goed, wij hebben de hulp van iedereen nodig. Bobby Hornix, onze PVV'er, die had Guus de Groot genoemd. Maar Guus de Groot zal het zelf wel niet vinden, want die weet wat hij kan. En, daar heb je natuurlijk Jimmy Taylor van Venlose Boys heb je op linksback spelen. Die kan wel wat meer als Guus de Groot. Vind ik dan trouwens. Maar wat gaat er gebeuren? Want ik ben er even wij moeten dat Venlo zelf al gaan samenstellen. En daar heb ik ook jullie hulp bij nodig. Dat denk dat het misschien eens van die even- luie stoel afkomen. Dat we die namen die geopperd worden, dat we die eens op gaan schrijven. En eventueel eens dadelijk na de winterstop, dan wil ik best een paar zondagjes Gaan we gezellig langs de kant wedstrijden staan bezoeken samen. om eens te Ja, kijken. maar eigenlijk moeten we iemand dat zou- hebben die er echt verstand van heeft. Hey, maar dan moet je vooral Ik zelf zie, gaan. ik zie in één ballennamen of Ja, jij- kan. Dan moet hij vooral zelf gaan. Dan moet je zelf vooral wegblijven. Wat die wil. Ja, dat weet ik. Nee. Maar daarom Hey, zeg Joep, ik maar toch dan ook willen wij van... het werk voor hem gaan doen. Dan Nee, maar Joep heeft daar wel een hele goede kijk op. Dat moet denk ik alles- wel. Dat denk ik wel. Nee, maar daarom zeg ik En ook. het zou mooi zijn als we eigenlijk op het eind van, Dus dat was meer voor jou van bedoeld. dit Ja, snap lopende ik. voetbalseizoen misschien wel een wedstrijdje met ons Venlo's elftal zouden kunnen spelen tegen... Tegen VV. Nou ja, dat Ja, zou misschien nog wel een leuk Daar streven maar eens zijn. over nadenken. Ja. Ja, nee, maar dat is wel... maar hoe gaan we dat Venlo's elftal dan samenstellen? Hoort Venray daar ook nog bij? Dan moet je wel dan mensen voor hebben die er verstand van hebben. 11 Dus, Venlonaren die winnen dan. Goed gezegd, 13, papegaai. 11 Venlonaren die voetballen waar ze ook voetballen. Nee, maar Ik bedoel, dat had maakt ik me ook niet uit. geschreven. Of heb je het weer niet gelezen? Ik Nee, heb- hè? ik ben, je zegt, de Facebook is toch vrienden? Ja? Ja, ik zit niet bij jou op Facebook. Jawel, waar. Ja? Jazeker. Dan heb ik een keer... ben ik Ja, een wij keer zijn geen op- vrienden, maar Ja. dat Facebook-vrienden zijn natuurlijk ook geen vrienden. Ja, alle Venlonaren of gaan we gewoon groot Venlo? Ja, wel groot Venlo. Groot Ik Venlo. vind Venray hoort niet bij Venlo. Nee, vind ik ook niet. Dan heb je bijvoorbeeld daar, die woont in Venlo, Dimitrios Touratsidis, de Griek van VV03. Ja. Ja, die kun je wel in Venlo zelf verzetten, toch? Ja, waarom Die niet? Griek? Waarom niet? Die voetbalt toch in Venlo? Ja, die woont in Venlo. Die voetbal bij Venray en die Ja, woont die in in Venlo. Venlo wonen. Ja, ja, Dus oké. we mogen Grieken Yusuf zijn, Bahari we van gaan Bleek had ik trouwens nog genoemd. Casper Vermeulen van Irene. Dus ja, maar we hebben daar echt de hulp van anderen bij nodig. Heb je zelf een idee? Want je zegt dat nu 3 keer. Nee, ik heb geen verstand van voetbal. Nee, maar goed, even los daarvan. Ja? Heb je zelf een idee? Hoe je dat gaat doen? Als Of we wil je nou daar een eens- beetje over nadenken? Volgens mij heeft hij een Hij idee, heeft een maar idee, hij ja, wil- ja. hè, of niet? En dan gaan wij tegen hem zeggen, ja, dat is ik.
En dan Ja, moeten is wij dat maar eigenlijk zeggen, dat is een goed idee. Maar ik heb dat, Even eruit snijden, ik heb dat idee net Ja. geopperd, hè. En dat Ja. was. Ligt hij net te slapen? Nee, ik Was denk het dat je schrijft nou alle namen op die door iedereen op de tafel worden gegooid met de elftal erbij. En dan gaan we eens kijken of we eens wat wedstrijden kunnen gaan bezoeken. En dus naar zo'n spelers Maar dan kunnen de, gaan vraag, kijken. dan de vraag aan haar Jansen. Heb jij een idee? Ja. Vertel. Ja, hetzelfde zoals jij dat vandaag gegeven. Oké, nee, Ja, dat wel bij jou. is goed. Toch? En wat die spelers moeten krijgen is natuurlijk goede voeding. Als die tegen VV gaan spelen, moeten die goed voor de dag komen. Kraakvoedsel, hè. En geen frikadellen en kroketten zoals in de kantines. Wat eet je altijd voor zo'n voetbalwedstrijd? Was dat spaghetti of zoiets, hè? Ik, als je gaat kijken. Ik heb niet, als je voor een voetbalwedstrijd, dan is het sportmaaltijd. Ja, jij vraagt me, wat eet jij voor een Nee, voetbalwedstrijd? dat zeg ik niet. Goed Dat luisteren. zei je wel. Nee, dat Zeg zei je maar. wel. Ja? Ja, dat zei je wel. Hij zei, wat eet je voor een voetbalwedstrijd? Ja, dat ja, maar het toch? ging niet Oh, precies dat was over niet voor jou. mij bedoeld. Nee, nee. Ah, Je kunt zeggen, wat eet jij voor een voetbalwedstrijd? Wat eet eet je? je? Ja, dat is een algemeenheid. Ja. Maar Joep kan daar best wel wat meer Eetje, over een vertellen, weetje. denk ik. Toch, of Eetje niet? is een Hey, weetje. Kassim, Jij bent kenner. Joep kan daar wat meer over vertellen. Ja, foodkenner. Dat is onze grote voorbeelden van de televisie. Die hebben ook dan dat item over dat gezonde voeding, balletje breed geloof ik. Ik weet niet hoe het allemaal dan heet. En dan krijg je altijd weer zo'n verhaal, weet je wel. Dan doen allemaal meteen die grote partijen allemaal mee. Die grote bedrijven die doen allemaal mee. Dus die Ja. hebben ons eerst 20 jaar lang met rotzooi volgeduwd. Ja. En dan komen ze met een goed plan. En dan mogen diezelfde dat dan ook weer uitvoeren. Dan denk ik bij mezelf, ja nee, dan moet je gewoon bij andere mensen zijn die op een andere manier Ja. dingetjes produceren en op een andere manier met dingetjes bezig zijn. Ja. Maar ja goed, een spaghetti maaltijd is goed, een biefstukje met brood is ook altijd, dat was ook nog iets ouderwets. Vroeger wij ook wel eens met de boys bij Alt Venlo zijn gaan eten voor een wedstrijd. Alt Venlo, waar is dat dan? Ja, dat waar nou sushimi zit. De Kromme Schuur. Ah, Oh, Ja, dat is Kalkijkerweg. vroeger Stakenborg, Ja. de Staak, daarna Alt Venlo. Ja. Ja, en ja, ik denk in zo'n kantine, uiteindelijk viert daar toch de commercie hoogtij. Hè? Je zou moeten zeggen, daar moet je eigenlijk, er mag niet gerookt worden, maar daar zou eigenlijk ook geen frikadel te koop moeten zijn. Nee. Vind ik. Ja. Ja. Maar Eens ja, kijken dan wat is, daar ja, Ja, maar ik daar worden centen aan verdiend. Ik vind ook wel, maar Maar jij, kijk, wij kouwen altijd alles voor, maar dat is toch ook een stukje eigen verantwoordelijkheid van mensen. Nee, daar ben ik met je en eens. goed kouwen is ook belangrijk. Daar ben ik met je eens, Olaf. Dat is ook zo. Ja. Dat is ook zo. Maar- Op het moment dat ze daarin doorslaan, dan ik weet ook niet hoe je het moet doen. Ik zou best... want als- Joep, wanneer ga je die spaghetti burger nou van je introduceren? Want je bent aan Nou, het lallen en... Ja, nee, sorry, maar die gaan we dus... ja. Ja, want ik wil daar even... Anne, je hebt gisteren een mooi filmpje van Ja, gemaakt. ja, maar, er staat Iets Ja. nieuws staan, spaghetti. Nou, we hebben een spaghetti burger gemaakt. En ik denk dat dat misschien wel kans te slagen heeft om Ja. dat eens in een sportkantine te ik weet niet of het filmpje al loopt. Nee, Die moet je de Venlo burger noemen. Of de Venlo burger, ja. We zijn nog Als je niet een uit de naam. hamburger hebt, een Berliner. maar misschien ga jij nou heb je daar Joep zijn idee gezegd en dan ligt er daar iemand anders die... Nee. Je kunt die spaghetti toch niet maken. Filmpje gaan wij naar kijken van de Venlo / spaghetti burger. Dan wordt dit, gaan we dit mengen. Je moest eigenlijk mengen met blauwe handschoentjes. Maar als je de hand goed gewassen hebt en de nagels goed hebt, dan kan dat ook door de hand. En dan heb je ook meer gevuld, vind ik, als met blauwe hazen. Dus we gebruiken gewoon een spaghetti bolognese van het minuutje. Er gewoon 2 eieren doorheen. En dan maken we door spaghetti bolognese
koeken van. Wat natuurlijk voor sport-minded Nederland een fantastische snack is en gezond. Op de bakplaat, niet in het vet. En of voor een wedstrijd of na een wedstrijd. Een snack die gewoon goed is. Veel mensen zullen denken van, ja, wat moet ik geen op je vuur stellen? Dat dacht ik in het begin ook. Maar het is verrassend lekker en verrassend anders. Dus bij deze. Nou, gewoon pakken in. Even kijken dat we die op de handpalm hebben. Hier even mee. Hand wassen. En dan creëren we eigenlijk een spaghetti bolognese burger. Mensen denken natuurlijk dat deze zaag blijft. Ik wil nog wel even zien wie dat gaat weren. En dan moeten we hier even geduld hebben. En dan hoop ik dat ik Jules ook kan overtuigen. Oh, ik ook. Dat hoor ik ook. We gebruiken ook de spaghetti van De Cecco. Dat is een druige pasta, dat is eigenlijk zelfs volgens de Italianen de beste pasta die je kunt gebruiken. Gebruiken wij ook. Die wordt niet heel gauw klef en papperig. Nou ja, en het gehakt dat is van een hele goede kwaliteit. We gebruiken eigenlijk alleen maar het vlees van beef best en pork best. Het zijn een 7-tal boerderijen waar ons vlees vandaan komt. En dat is perfect voor kwaliteit. Hier even de. Waar zit het? Als je dit even liet liggen, dan is die ook gewoon te hanteren. En dan kan ze die gewoon eten. Nou Joep, ik ga eens even proberen wat je bier smaakt. Het ziet er in ieder geval heerlijk goed. Lekker naar de lucht goed. Dat is lekker joh. Heerlijk man. Echt lekker. Super. Spaghetti, minuutje. Daar hebben we samen met 2 eieren gewoon een heerlijke kook van gemaakt. Een spaghetti kook. Super joh. Lekker. 30 seconden. Ja, van soep naar Joep. Ja, nee, zoek maar Joep, dat kan niet. Maar iets van Joep. We zitten in de uitzending. We zitten in de uitzending weer. We moeten even omschakelen. Nee, maar dat is gewoon... Ja, kijk, ik kan even een voetje afgedaan. Ja? De trui uitgeklopt, maar... Ja. Hey Joep, daar is gewoon een mooi product, man. Ja, dat is het zeker. Ik moet heel eerlijk zeggen dat ik dat ideetje een beetje gejat heb van iemand. Ja, nee, daar ben ik eerlijk in. We doen niet Beter met goed. andermans sfeer. Nee, maar dat had jij anders gedaan, Kas. Ja. Denk ik. Wat? Kijk, je zegt van dat heb ik zelf uit. Ja, natuurlijk. Nee, je moet lukt. Ja, ik ben toch de beste. Ja, dat komt al lang niks. Nee. Heb jij een telefoonnummer van Louis Vergaal? Ja, Nee. Oké. En Dan als gaan ik we dat, nog niet- als ik dat zou ik niet zeggen. Ja. ik weet wel dat Louis het nummer van hem is. Ja, maar dat is ook zo. Ja. Ja.
Maar goed, Nee, maar heel eventjes even dat verhaal van die spaghetti burger. Ja. Een vrouwtje wat bij B. Benders werkt, Lucky, die zei een keer dat haar dochter, als ze wel eens wat bami overhield, dan gooiden ze daar 2 eieren doorheen en dan maakten ze daar een burgertje van op een bakplaat. En zodoende is dit idee een beetje ontstaan. Ja. Maar dit is eigenlijk een hele gezonde snack. Goed idee. Op een bakplaat, niet in het vet. En, Kun en je we gaan volgende hier, week- ja, we gaan volgende hier, week we duiken hierin en dan wordt dat. Je moet er een keer is een al, pannetje meenemen hier, zo'n hier, anders gaan we hier bij de Er is- bedrijf. er is al genoemd een Weekamp. Venlo burger, maar misschien wel moeten we het wel voetbalrouteburger gaan noemen. Ja. Nou, laat misschien de kijkers misschien wel een goed idee hebben voor de Kijk eens hoe je benaming van deze Ja, nieuwe dat, snack. dat moet je niet bij mij. Dat kan ik echt Maldini niet. nou burger. goed. Maldini burger. Past. Oh ja, mooie naam. Maldini Ja. burger. Ja. Of Carinthia burger. Ja. Stond vanmorgen En de nog. Hakimburger dan? Costa Curta. De Hakienburger. Ja. Ja. Ja, maar het is half om half gehakt. Ja. Ja. Dus dan hebben we Nee, doe dat maar niet, want dat is geen aansprekende naam, de Hakimburger. Zit er gehakt in? Ja, half om half gehakt. Het is gewoon mijn originele spaghetti bolognese van heb een minuutje. En Ja. daar gaan 2 eieren doorheen. En dan halen we een burgertje of 4, 5 uit. De Maar Bendelsburgers. je zit gewoon, het is heel verrassend. Ja. Je kunt je daar eigenlijk geen voorstelling van Nee, maken, nee, maar als je hem eet, Top. is die super. Dus ze noemen Joep toch altijd de Bindburger. Ja, zo is Bent. het. Nee, maar we gaan daarover nadenken. Misschien moet jij op Facebook eens een keer... Ja, maar daar heb ik geen verstand van. Nee? Ik heb van heel veel dingen geen verstand namelijk. maar je bent En van de dingen waar ik wel verstand van heb, daar laat ik niet gewoon zo merken. bescheiden, man. Niet zo Nee, bescheiden. Erg bescheiden van mij. Ja, onvoorstelbaar. Erg bescheiden. Ik kan meer niet dan wel. Dat Nee, maar goed, verder. Kom op, ik moet naar huis. Ja, Toto, hè. Dat gaan we even... Heb je hem zelf ook ingevuld? Ja, maar Ja. ik wil toch wel... Chelsea win. Nee, daar hebben we nog een filmpje over trouwens voor Chelsea, hè. Foto. Conte manager of the month. Manager van de maand. Diego Costa speler van de maand en Pedro doelpunt van de maand. Een clean sweep zeggen ze in Engeland. Ja. Was er ook nog nooit voorgekomen dat... Kampioenskandidaat nummer 1. Is dat zo? Ik denk Wie? dat de United... Chelsea. Ja, ik blijf bij United, ik ga niet veranderen. Maar bij Chelsea zit die Conte ook. Ja. Die Conte wel waanzinnig Ja. hoe die draad erop staat. Die gaat er Hè? volop. Wow. Ja, ja. Die gaat Mooi er in volop. dat zwarte, vaak die zwarte. Grijze trui met een zwarte blouse. Mooi, mooi, Ja. mooi, mooi. Ja. Die staat altijd super op. Ja. Dat is echt op zijn Italiaans. Ja, ja. Ik zie in mijn rechterooghoek dat ik er iets... Ja. Dat is, daar, ja. Ver. Toto. Ja. Ik vind het meer een pastoor altijd alleen het boordje ontbreekt, want die heeft altijd knoopjes hier. Ja, Toto. Gladbach tegen Nee. Mainz heeft Rolf een 3. Dan heb ik laat Gladbach winnen. Hij laat Gladbach winnen. Joep laat Gladbach winnen. Milo Hout, Venlose Boys. Venlose Boys laat Rolf Ja. winnen. Venlose Boys laat Rolf winnen, zeg ik. Rolf laat Ja. Venlose Boys winnen, moet ik zeggen. Ik heb sympathie voor Venlose Boys en voor Roel. Ik denk dat Dus, Milo Hout ze gaan wint. gewoon winnen. Maar ik heb meestal mis bij Venlose Boys. Venlose Boys doet het erg goed, moet ik zeggen. Absoluut. Ja. Maar ik heb wel het idee dat ze op beslissende momenten misstap maken. Daarom laat ik ze iedere week een keer En verliezen. daar komt weer tenminste dat was vroeger in onze voetballende periode ook altijd. Als die vastelovend eraan komt, Carnaval, ja. Maar dan let werden u- meestal wat puntjes Maar verspeeld. jij laat Venlose Boys winnen. Hij die laat... nee, Joep heeft een gelijk spel. Hij Ja. laat Venlose Boys winnen, zie ik. Ik Ja. zeg het verkeerd. Ja, ik dacht dat. Ja. Gaat niet wel zo goed nu, hè? De tweede Nee, eigenlijk niet, nee. foutjes. Goh, ik maak aardig wat foutjes nou, hè. Ja, Ja, HBSV laat... even kijken. Rolf die laat HBSV winnen. Ik laat HBSV ook winnen. Hij laat GFC winnen. Tegen wie speelt GFC. de Vos. GFC. En Joep die... moet ik even kijken. Nee, jij laat ook HBSV winnen. Oké. V03 Oranje-Blauw. Een zege voor Oranje-Blauw zegt Rolf. Zeg ik ook. Hij zegt een gelijkspel en Joep laat 0-3 winnen. Dan AZ Feyenoord. Wij, behalve hij, laten wij allemaal AZ winnen. En Feyenoord krijgt wel een kans van hij. Die winnen, hè? Feyenoord, zeg jij? Ja. Feyenoord moet dit jaar kampioen worden. Moet, maar dat is moet. zelden Venlose Boys. Die moeten kampioen worden. Nee, maar Feyenoord is gewoon... Ja, maar ik denk dat iedereen hebben het de flow. Feyenoord gunt. die hebben de flow mee en de komende... die Ja. winnen bij AZ. Ja, dat Die hebben, doordat ze deze week
op een donder hebben gehad, zijn die weer dubbel gemotiveerd dadelijk in AZ. Dat is geen ploeg in Nederland op dit moment die zo, waar iedereen zo keihard werkt. En dat zet zich om in een overwinning. Ja, ik vind dat een beetje, Ben van oudsher beetje aan Ajax, simpel man. gezocht. Ja, maar jullie zijn- jullie Feyenoord zijn- is de jullie zijn werkploeg. Ajax, En jullie zijn ik Ajax. ben helemaal geen Ajax. Ik gun het Feyenoord, maar ik Volgens denk mij dat heb je het AZ al op een dit keer moment gezegd echt waar een ik fan hele goede Chelsea. vloot is. Ja. Nee, maar in Nederland heb je toch ook wel een beetje. Nee, heb ik niet. Helemaal Ja, niet. Goed team. AZ vind ik ook een goede ploeg. Altijd ook een leuke ploeg om naar te kijken. Door een Europa League, kan Feyenoord niet zeggen. Ja, eigenlijk ongelooflijk. Eigenlijk schandalig. Ook wel schandalig. Ja. Nou Ja, dat is goed, wel dramatisch voor... Dat is een dramatisch van de eerste voetbal, ja. Ja, voor de Ja, maar kwalificatie voor de Dus Champions heb je dan aan die zegen van United gehad, waar ze een Helemaal grote bek niks. hadden? Nee, maar het voetbal gaat zich dadelijk afspelen, alleen in de grote landen. Nee, oké, Kijk maar naar dat... de Champions- Nee, maar kijk maar dat- naar de Champions Nee, League. maar... Die hebben nu, dit is de Europa League en daar zijn wel nog clubs die... Ja, maar ook daar zijn het de Spaanse grote vaak... landen, de eh, grote Ja, maar landen ja, die daar de dienst uit maken. Ik moet heel eerlijk zeggen dat hele Champions League, dat wordt toch steeds oninteressanter. Omdat het steeds meer Ja, voor ons. geregeld wordt allemaal. Nee, maar voor ons is dat het. Maar Op de Facebook massa, is dat ook altijd een verhaal. Ik geloof dat Bobby Hornings dat ook altijd zegt. En daar ben ik het Wie is helemaal Bob mee Hornings? eens. Ja, nou, die komt dan ook vaak. Gewoon landskampioen, doet mee. Bob is de broer van Noel Hornix. Die bij VV heel lang als... En Bob zegt dat ook, daar Conditietrainer ben ik het weg. helemaal mee eens. Gewoon de van de landskampioen, SP. die doet mee. Van de SP. En Nee, de van de rest PVV. niet. Klaar. Bob is PVV. Eens. Vind ik echt. Ja, maar de kampioen van Cyprus kan toch niet winnen van de nummer 4 van Spanje? Hoe Ja, maar dat was vroeger toch ook zo? ja, maar Vind ik vroeger eigenlijk zo moet je lekker, Bratislava en weet ik allemaal moet wat. je lekker Ja, maar- videobanden blijven Nee, kopen. nee. Nee, maar ik vind wel Toen- dat de grote landen... ja, goed. Ik bedoel... Ik krijg een Mag centje iets van eerlijk mij dat we af verdeeld, moeten sluiten. Ja, Moeten we afsluiten? Of niet? Dus Ja. kijk even naar de regie. Kijk Ja, even inderdaad, naar want de- het is aardig lang, hè, want de mensen... Ja, die jongens, Het publiek is er ook een beetje klaar mee. Ja, inderdaad. Ja, die jongens, ja, stoppen. Ja, wij gaan stoppen, mensen. Hartstikke bedankt voor het kijken en ik hoop dat jullie ons kunnen helpen met dat Venlo zelf al, toch? Maar dan moeten ze kijken naar apenstaartje Kassim, Hakim op Nee. Facebook. Nee, ze kunnen toch gewoon wedstrijden kijken en zeggen wat ze ervan Ja, vinden. ja, maar dan moeten ze ergens... Ja, dat kan via Foodroute ook. foodroute. Ja, slimmerik. Ja. Dus, ja, wat Waarom ga je- jullie dan wat allemaal zo slim zijn? Nee, nee, ja, dat begin Als je jij weer. Nee, ja, dat klopt. Ja, daar werd net ook wel iets over gezegd, maar goed. Maar, hoe, wat ga je doen? 2-1, nee. Nee, ga je naar Gladbach? Vandaag? Nee. Rolf, Ik ga vanavond naar Beek en Donk. En ik ga vanmiddag naar... Beek en Donk. ja, vanavond naar Beek Even en Donk. Eindhoven. Ja, Ja, dus draaien. En morgen ben ik gewoon op de parade aan het werk. Dus ja. Vanavond ga ik, denk ik, Balhari. ja, want tegen daar heb ik Rico helemaal niet over Verhoeven gehad. Wie gaat dat winnen? kijken. Ik heb daar geen verstand van. Maar Ik hoop Jij dat hoopt Rico. Jij hoopt Rico. ja. Kijk niet naar. Wie hoop je? Kijk ik niet naar. Nee. Daar kan ik niet naar kijken. Ja, ik eigenlijk ook niet. Ja, ik ook niet, maar ik ga het vind gewoon het eens een echt- keer. Dus Ik dit vind het denk echt ik, vreselijk. dus maar dit ik hoop dat uitgelezen Rico wedstrijd om te gaan kijken, denk ik. Ik wens u een prettig weekend allemaal. En ik denk dat de meesten dan naar Barre tegen Rico gaan kijken. Veel kijkplezier. En zo niet, dan met de andere dingen die we gaan doen, heel veel plezier. Wat ga En jij trouwens doen? ik moet naar NEC ADO vanavond. NEC ADO? Ja. Mazzeltje. Tot de volgende keer. He loves you, but does he mean it? Does he know what love is? Has he ever seen it? One more time, it's all we needed. His love is precious, but his love is fleeting.